Ja, leeflu. Maar een maandje in lockdown te hebben gezeten met dat corona gedeuns, zitten we eigenlijk weer bij de boel, oud gelijn. En vanmorgen bereikte mij het bericht dat de charterie Marcelinus en Petrus toch weer eens wou gaan trekken door die stad. Want ze houden eigenlijk vandaag het zadel af. Ik meen in Schimmert, als ik me niet vergis. En ik hoor al dat het klopt. Die kreeg al backup. En ja, dat is zo'n trieste dag. Dan hebben ze zich van, nou, we willen toch even laten weten dat we er zijn nog maar. Dus wat gaan we doen? We gaan trekken. Dus ik kreeg een uitnodiging van, ja, ik ga je zeggen van, kom, we gaan het filmen. Dus ik kreeg een uitnodiging, kom eraf. Dus, wie deze? De boel in Oud Gelijn. Het vult ontzettend goed om toch nog een keer een pak aan te hebben. Ook al wordt voor me te strak even peesje om erin te komen. Maar dit is ook een wake-up call. In het Frans geen last van. Maar gewoon niet in de shakes. Ik denk dat het goed is dat we toch hebben laten zien dat we nog steeds bestaan als charterie. Wat toch wel